Zo, alrighty. Oké, de naam die ik in het boekje had heb ik neergezet Suzanne T. Doorson. Is dat oké? Ja, prima. Oké. Wat is je geboortejaar? 1993. 93. En wat is je geboorteplaats? Wat zeg je? Geboorteplaats Paramaribo. Paramaribo. En wat is je beroep? Officieel nagelstyliste. Ja. Ja, maar daarnaast zit ik ook nog bij Women's Week als voorzitter. Dat is het. Ja. Zullen we gewoon, want het gaat om dat kopstukje, zeg maar. Zullen we daar gewoon nagelstylist zetten? Dus wat dan? Even haar. Ja, wat zeg je? Oké, kijk, ik ga het je laten zien. Het gaat om dit kleine stukje hier. Zullen we daar dan gewoon nagelstylist zetten? Want de rest komt wel in het, verhaal aan bod. Prima. Ah, bon. Oké, vraag 1. Je bent zeer breed actief en doet heel veel verschillende dingen. Met welk werk of welke passie identificeer jij jezelf het meest? Dus wat dan? Je doet heel veel verschillende dingen. Ja? Met welk werk of welke passie identificeer jij jezelf het meest? Boy. Dus wel, eigenlijk allemaal. En daarom bleef ik ze dan doen. Ik denk in zekere mate, als het gaat om de ene die me het lekkerst laat voelen, die me het blijst maakt, ongeacht hoe mijn dag is geweest. En dan is het nagels doen en met mensen communiceren. Ja. Maar ik denk dat in zekere mate ook gewoon het werk dat ik bij Women's Week doe heel erg fulfilling is, in a sense. Because I come out of that community and I've had the struggles, I know what it is. En om gewoon van belang te zijn voor iemand anders in hun leven, zijn of haar leven, is ook echt gewoon iets wat me heel erg blij maakt en me drijft. En gewoon like, want to be better and do better all the time. But when it really comes down to everything, because also women's week op den duur wegvallen, so the nagels gewoon like forever. That is, we're not, nagels is it. It just makes me happy. It takes off my stress. It makes me help other people take away their stress. En ik denk dat dat een van de belangrijkste dingen is waarom ik eigenlijk mijn werk nog doe. Because het is sowieso al niet meer rendabel in Suriname. Ik verdien er geen geld en het is echt een hobby die ik gewoon doe because I like it. En het enige wat is al bijvoorbeeld nu voor zichzelf doet is het zorgt voor zijn eigen inventaris. Voor de rest verdien ik er geen geld aan om van te leven. But I love doing nails so much. Maar goed, dat zie je ook. Het zijn echt kunstwerkjes, toch? Ik bedoel... Ja, En ik snap heel goed, als ik schilder, dan heb ik dat, toch? Dan zit je in dat schilderdingetje. En dat is gewoon heel micro, ook voor je hoofd, toch? Dus dat is, ik snap dat heel goed. Lekker chill. Oké, daar kom ik wel uit. Kom ik wel uit. We lazen in het verhaal dat je op Facebook had gedeeld dat je tienerjaren vaak niet gemakkelijk zijn geweest. Hoe kijk je nu op die tijd terug? Wow, learning experience. Yes. Echt waar? Een noodzakelijke. I wouldn't change it for the world. Nee. Dat moet ik wel zeggen. Even though it was the good, the bad, the ugly, the dirty, everything, I would not change it for the world because it made me who I am today. And I am very appreciative of that. Although, if I could have it first, I would do things a little bit different. Maar dan zou ik ook niet zijn wie ik nu ben. Yeah. I wouldn't be Sammy. I wouldn't be happy and loud and expressive and creative. Ik zou probably een verwend puntje zijn als ik dingen niet waren gegaan.
al vervelend te zijn, but I would be spoiled. Dat ik zou gewoon echt zomaar rebel spoiled reckless zijn. En because mijn oma zou zeggen, zachte heel mensen het maakt een stinkende wonder. Sowieso. En bij deze wil ik het bijna, als ik terugkijk, wil ik bijna zeggen, if my mom would have been, although, het zou wel misschien een beetje helpen als ze een beetje meer open en tolerant was geweest ten aanzien van mijn seksuele geaardheid. Maar ik denk dat de opvoeding die ik heb gehad me wel heeft voor mij nog steeds wat je core zijn, die moet je hoog houden. En daarmee kom je dus eigenlijk door het leven. En mijn core is altijd geweest, je moet beleefd zijn tegen iedereen die je ontmoet. Je moet proberen te helpen als je kan. Je moet vooral delen als je iets hebt om te delen. Of het nou kennis zijn, een stukje brood, drank, whatever you have to share, always share. Mijn moeder heeft ook altijd geleerd, kijk heel diep in jezelf en zoek je talent, zoek je ware ik en hou dat hoog, dat niemand daaraan komt, ook zij niet. En ik denk dat dat heeft gemaakt dat I rebelled the way I rebelled, because she taught me how yourself, hoe had iemand daaraan komen. And I did that and she got mad. Dus eigenlijk aan mij vraag, I wouldn't do things differently. Nee. I would not. I am content with my life at this point. I am content with the way it was when I was going through pain, because pain is an experience that every human being needs to have in order to know what it feels like. En wanneer je iets aanvoelt, doe je het vaak genoeg doe je het ander niet aan, omdat je weet hoe het voor jou aanvoelt. Weet je? Ja. En het is natuurlijk niet altijd zo bij iedereen, want je hebt ook wel mensen die gewoon zero gevoel hebben, zero compassion. Maar dan heb je wel, ik ben een empath, ik ben heel erg sympathiek, ik hou van mensen helpen. So, die pijn dat ik heb gevoeld wens ik niemand toe. En ik denk dat ook mijn drive is bij mijn twee en mijn motivatie, because I know what I felt and it hurt so much and it did things to me that are horrible. And if I was weak and if I didn't have will, I would not be here because I was suicidal. It was fucked up. But I rose above all of that, omdat ik me voorwaarde voor mezelf. En ik denk dat ik geef dat ook gewoon mee aan anyone that looks back at their life. Wees gewoon authentiek, wees altijd jezelf. Al hoe hard het is. En wat geloof me, if for example, even if you commit suicide, but you've always been true to yourself, people will see that she's not here anymore, but she was always true to herself. En dat is wat iemand voorbeeld aan kan nemen, snap je? Van jezelf houden, het begint eerst hier. En ik denk dat ik dat heb geleerd throughout all the things that I've been through. Eerst van jezelf houden. Eerst ik en dan de rest. En als dat je benadering is aan het leven, als dat je benadering is aan jezelf, kom je er gewoon uit. So, no, looking back, I learned a lot. Ik heb meer van mezelf leren houden dan ooit. Ik heb geleerd dat wat jou maakt niemand anders heeft. Omdat jij bent. En je bent super uniek. En je bent eigenlijk echt amazing. En ik heb geleerd dat je moet kijken naar hoe amazing je bent. En jezelf ook het compliment geven van hey, I'm darn amazing. Ja. Als het je ene kortje en het steekt dat je wat not. You just look at yourself and be like, hey, it could be worse, but it's not. And it's not because I'm here. So that should be the lesson out of this. I think, that's it for me. If I look back. Ik hoop dat ik dit heel mooi kan samenvatten. Maar, kijk, het is heel herkenbaar, toch? Ik bedoel, ik kom uit een zwaar christelijk milieu. Ik was heel laat in mijn coming out. Ik heb heel veel foute dingen gedaan. Omdat ik ook heel erg vastliep, weet je wel. Maar ja, zonder al die dingen was ik nu niet geweest wie ik nu ben, toch? Ik bedoel, helemaal niet. Zo gaat dat. Dus it's an ongoing leerproces, toch? Dus helemaal. Alright. Oké, next vraag. Ben je na je coming out ook meteen als activist voor de LHBT community aan de slag gegaan? Ben ik gelijk na mijn coming out?
Ja, heb je dat snel opgepakt of heb je even gewacht? Wanneer, Nee, wanneer, wanneer ben je voor de LHBT community gaan inzetten, zeg maar? Wanneer ben je dat gaan doen? sinds 2011. Sinds 2011. Nou, wel een tijdje. 2011 bij de allereerste Pride, de allereerste coming out walk in Suriname, Ja. heb ik toen geparticipeerd. En ik was toen 16 of 17. Ja, ik was 17. Ik was 17 en mijn coming out was toen ik 15 was. So it took me 2 years, ook gewoon met alles wat daar thuis gebeurde. En school en balancing it out. En ik ben pas echt iets gaan doen met wat ik wilde doen. Dus ik 17 was, omdat ik toen was op de middelbare school zat. En op de middelbare school had je iets meer vrijheid. Ik zat ook gewoon op de algemene middelbare school, dus de AMS. En AMS had gewoon heel veel vrijheid qua kleding, qua expressie, qua everything else. En er waren commissies en zo. Maar ik wilde groter en meer wat betekenen. Because het was ook rond de tijd dat ik toen pas echt gewoon oude mental hulp heb gehad. Ik ben naar psycholoog ben geweest. Dat ik echt gewoon weer back on my feet was. En ik dacht, wow, I've been through hell and back. En ik wens dit niemand toe. So what can I do to change this? What can I do to make it better? En op een moment had ik met Tina Center gesproken, omdat zij mijn moeder kende van dichtbij en een Women's Week. Ik was toen pas, als het ware, ik ging als bezoeker naar feestjes van Women's Week. En events die ze hadden, omdat ik wilde mijn eigen groep leren kennen en whatnot. En op een moment was er een feestje en toen hadden ze een enquête. En toen heb ik geparticipeerd. En toen heb ik ze mijn ideetjes verteld die ik ook gewoon wilde doen voor de community. En toen zei Tineke, well, what better way to do it yourself? Kom maar, we hebben Women's Week heeft nu geld, we kunnen events doen en bedenk het maar, schrijf het maar, doe het maar en kijk wat je kan doen aan nu. En ook omdat ik Tineke heeft een hele belangrijke rol gespeeld in mijn leven. Omdat voordat ik haar persoonlijk kende zij mijn moeder. En heeft zij mijn moeder toen in een training voor alleenstaande moeders begeleid. Ah. Dus mijn moeder kent Tineke onder die omstandigheid. En ze had heel veel respect voor Tineke. Dus toen Tineke ook gewoon kwam om te praten met de familie. De manier hoe je met je dochter omgaat rondom haar seksualiteit. Dus een beetje, kijk of je het een beetje anders kan doen. Kijk of je, weet je, because hoe je het uit dat leidt je kind. En ze is geen slecht kind of zo. Dus ja, dat zijn dingen. Dus op dit moment ben ik toen erin gerold en wilde ik gewoon meer dingen doen. Want ik merkte op dat voor de jongeren, Women's 2 Foundation toen, was echt ook voor de oude vrouwen die al gesetteld waren, al een leven hadden, al kinderen hadden, al boven de 30 waren. Allemaal. Oude mensen dus. Een beetje oud wel, ja. Een beetje oud wel, hè. Maar, en vandaar dat hun referentiekader ook niet zo gericht was op jongeren, omdat dat niet hun levenservaring was. En ja, toen kwam ik en toen ben ik meer jongeren gaan betrekken bij Women's Week. De helft van de jongeren wisten dat Women's Week bestaat. Let alone dat er hulp is en een organisatie is en ze kunnen helpen. Ja. So I did youth events for a while, dat ik tot mijn 20ste volgens mij. En toen ben ik dus overgestapt naar iets meer advocacy doen, echt advocacy, echt kijken naar de beleidsmaking, recht op rechtsstudies doen, leadership academy gedaan, heel wat scholarships gehad en ook gewoon in het buitenland studies afgerond. Ik ben toen ook afgestudeerd, ik heb mijn HBO gedaan en toen had ik gewoon echt door van this is what I want. I want to make local impact, I want to make a regional impact, and I want to make global impact if possible. Maar ik ga misschien een beetje vervelend klinken wat ik nu ga zeggen. Maar ik ben wel voorstander van niet de Rotary aanpak van mensen helpen. En dan zeg ik het zo, omdat de Rotary, they will take pictures while they feed you. And that's gonna be their promotion. Ik vind dat verschrikkelijk. Ik zie het als leedvermaak. I don't like it. This is not my way to go about things. Daarom ben ik ook niet in dat soort type jongerenorganisaties gestapt ooit. Omdat ik niet ervan hou als je leed en pijn van anderen gebruikt als
commercializing it for yourself. Ja, ja. En daarom ook gewoon Women's Week Foundation is een hele kleine organisatie. We doen heel veel, maar je gaat ons niet in de media elke keer zien. De mensen die we het hebben gedaan, weten dat het bestaat, weten dat het er zijn. En we zijn geen commerciële organisatie, we zijn een civil society organization. So we work with civil society, for civil society, because of civil society. En ik denk dat dat voor NGO's voorop moet staan. Having een grote mediacampagne is leuk, is nodig soms, weet je. Maar mensen daarbij, doe je really the groundwork, praat je echt met die mensen, ga je echt bij hun thuis, zie je hun ervaring, leef je hun ervaring. Of neem je het gewoon als een sign of another funding opportunity. En ik denk dat dat ook gewoon mijn shift heeft gebracht in de zin. Ik zeg van, we moeten focussen on the people, the individuals. En als hun leefomgeving beter is, als hun kwaliteit van leven enhanced is, zal het door, it's contagious, it's gonna spread like wildfire en dan wordt een omgeving beter. Want we leven nog steeds in een samenleving, altijd in Suriname, waar mensen denken dat omdat je LGBT bent, het sowieso slecht met je gaat. Nee, even serieus, dat is echt gewoon een denkwijze. Dat because you're gay, gaat alles van je gaat geen werk vinden, je gaat geen dit doen, je gaat geen dat doen, je gaat niet positief zijn, je gaat negatief zijn, je bent dit, je bent dat. Het is sowieso omdat je hebt sowieso iets. Die dingen achter elkaar, zo bij elkaar opgeteld, is hoe de LGBT-gemeenschap bekleurd wordt. En als je dan kijkt naar hoe je die LGBT-gemeenschap kan helpen om hun eigen leven te verbeteren, verbeter je automatisch ook het beeld dat mensen hebben van die LGBT-community. So it's een soort van domino-effect. En ik denk dat onze approach voor ons beter werkt, omdat we het op die manier aanpakken. So, no, I did not know from the start that I wanted to do advocacy, but I did know that I wanted to help people. And if by doing advocacy I help people, then so be it. Het hoeft voor mij niet op de forefront te zijn. I know the work that we're doing on the ground is more important than any other media exposure or whatnot. So. Ja, kijk, ik ben ook meer van het doen, weet je. Ik vind, daarom doen wij zo'n boekje, daarom doen wij een zomerloterij, weet je. Ik wil niet in allemaal panels zitten en vertellen wat ik allemaal vind. Dat vind ik niet interessant, weet je wel. Op deze manier kunnen we mensen samenbrengen. En dan kunnen we het allemaal een beetje... Ik denk dat dit is ook een heel vriendelijke manier om allemaal aspecten van het leven te benaderen, toch? En we brengen ze samen, weet je. Dus I feel you in that. Echt. Wat is je functie eigenlijk op dit moment? Voorzitter van Women's Way, toch? Ja, ik ben eigenlijk de voorzitter geworden, ja. Ik ben as a volunteer en became the chair. Ja. Nou ja, goed. Wat zie je als grootste uitdaging voor de LGBT-community in Suriname voor de komende jaren? Dus nog een keer een vraag? Wat zie je als grootste uitdaging voor de LGBT-community in Suriname voor de komende jaren? Tolerantie. Eerder dan acceptatie. Omdat het nu bijna op het punt is waar you can't even openly be yourself. Maar het komt ook door een heel wat oproer en dingen in de media en dingen die verkeerd zijn gegaan. Kijk, ik bedoel, mensen zeggen heel vaak, you can catch more bees with honey than with vinegar. Ja, zeker. Which act. Maar ik zeg ook wel, for an LGBT person to ask them to constantly be honey when their dat life kan is niet. Ja. Nee. Is unacceptable. Ja. En ik denk dat er een hele grote mentaliteitsomberging voor bij de Surinaamse bevolking. Omdat ze nog steeds seksualiteit benaderen vanuit religie. En dat gaat het probleem blijven. Omdat religie helemaal niets te maken heeft met de seksualiteit. Er zijn genoeg mensen die heel erg christelijk zijn en toch LGBT zijn. Omdat de band met God een persoonlijke band is, heeft niets te maken met jou en de kerk en whatnot. Dat mensen moeten leren afstappen van, anders ik zeg altijd, as long as someone else's decisions do not hurt your lifestyle, mind your fucking business. En dan mag je die fucking eruit halen. Nou ja, precies, zo is het toch? Kijk. Mind your business. Ja. Because, en ik zeg dit zo
wat er heel veel erachter zit. Het moment dat iemand jouw levenskwaliteit affect in a bad way, kan het een probleem worden en mag je er wat over zeggen. Zeker, Toch? zeker. Het moment dat iemand anders hun persoonlijke levenskeuzes geen effect hebben op jouw persoonlijke levenskeuzes, hou je er fucking buiten. Het heeft niets met jou te maken. Met wie ik slaap, hoeveel poedie ik wil eten, moet jou niet Whatever. Want het is jouw lichaam, is niet jouw cake, is jouw bed, is niet jouw beddengoed, je wast het niet, je maakt mijn huis niet gewoon, je moet niet eten. Zo hou je er buiten. Want Zo. als ik mij niet komen en jou vragen waarom je man 15 keer met de buurvrouw heeft geslapen of wat, not my business. Your business is not mine. Just do your business. When you do your business, outside the door is your business. Because it's not my business. Right? Zie wat, kijk, voor mij klinkt het allemaal wel heel bekend, maar ik heb nu met die hele corona gedoe pas dat onverdraagzame hier in Nederland veel meer gezien, weet je? Dat mensen, je mag niks meer denken of zo, je moet alleen maar meedoen en je moet alleen maar, ja, dat vind ik heel raar, weet je wel? We zijn toch, ik ben opgegroeid met het idee dat ik in een vrij land woon. Ik mag denken wat ik wil. Ik mag doen wat ik wil. Zolang ik niemand kwaad berokken, weet je wel. Ja. En niemand kwaad doet. Hey, be your best. Ja, toch? Whatever. Be your best life. Maar weet je wat ik ook gewoon zeg? Want dan kom ik ook naar, ik ben heel erg honest en objectief wanneer het komt op LGBT. Omdat we ook in de LGBT community zelf Ja. elkaar niet accepteren, respecteren, tolereren, van elkaar houden. En ik denk dat dat komt omdat we nog steeds we are subjective to looking at persons and individuals as what they do and not what they are and who they are. Because if you look at a person based on alle overeenkomsten die je met een persoon hebt, heb je minder problemen. En als je kijkt naar wat de uitzonderingen zijn, die mij en die persoon van elkaar laten scheiden, zoals etniciteit, seksualiteit, legale status en whatnot. Omdat we kiezen ervoor om met die kleine, minuscule differences te kijken in ons leven, om elkaar zo te bekritiseren, beoordelen en plaatsen. Waarom kijken we niet naar wat we allemaal overeen hebben met elkaar? Want het zijn grotere dingen, het zijn veel meer dingen, we zijn allemaal mens. We ademen allemaal, we moeten allemaal goed zuurstof hebben. We moeten allemaal een dak boven ons hoofd hebben. We willen allemaal een gezin, we willen allemaal happy zijn, we willen allemaal thuis horen ergens. Dat zijn die overeenkomsten. Dan heb ik nu maar 5 van de overeenkomsten genoemd. Terwijl als we kijken naar LGBT, is er maar 1 verschil. Jij slaapt gewoon met mannen omdat je hetero bent en ik slaap met een vrouw. That's the only difference. Other than that, heb ik astma, ben ik een zwarte vrouw in Suriname, ben ik zwaar christelijk en doe ik nog 1000 andere dingen die we overeenkomsten hebben. Maar jij kiest ervoor om te kijken naar wat ik doe in mijn privé slaapkamer. Dat is bullshit. Ja, ja, zo. Johan, dat vind ik niet kunnen. En ik denk dat dat het probleem is met de mensheid. We kiezen ervoor om steeds weer te kijken naar wat ons differentieert van een ander. Waarom kijken we niet naar wat ons samenbrengt? Heel veel mensen willen liefde. We willen allemaal liefde. Allemaal toch? We willen allemaal een gezond gezinsleven hebben. Maar weet je hoeveel van ons dat niet hebben? En ook bij de hetero mensen. Weet je hoeveel hetero mensen geen gezond gezinsleven hebben? Wel, laten we allemaal samen kijken en we dat kunnen verbeteren. Dat kunnen we, en geloof me, alle dingen in de wereld die verkeerd aflopen, zoals oorlogen, discriminatie, stigma, is allemaal omdat we kiezen om te kijken naar wat ons laat verschillen van een ander, niet wat ons samenbrengt. En daarom zeg ik, gezegden zoals united, we stand en dat soort dingen zijn bullshit. Because we don't stand united. Because if we did, race would not matter, money would not matter, sexuality would not matter, nothing would matter. The only thing that would matter is we are humans. Living on a planet with other humans. Ja, maar... Heel toevallig, we're living on a planet. We could be living on a plaatje op een meetpaard. Zie ik. Op een schotel. Yes. Nou ja, goed. Ik vind ook hoor, er is maar 1 ras, dat is het menselijke ras, weet je wel. Er is maar 1 planeet. Dat is de aarde, moeder aarde. We zullen het met elkaar moeten doen op deze ene aarde. En als we dat niet samen doen, kunnen we geen samenleving bouwen. Nou? Dat is heel simpel hoor. Ja. Oké, next. We gaan even naar je werk als nagel, haar en make-up stylist.
Ben je meteen na je middelbare school als nagel- en haarstylist aan de slag gegaan? Zo ja of zo nee? Heb je voor dit werk ook een opleiding gedaan? Of heb je misschien eerst ander werk gedaan? Oké. Nee, dus nog een keer je vraag. Ben je Ben ik meteen, gelijk naar de middelbare school? ja, ben je meteen na je middelbare school dit werk gaan doen als nagel- en haarstylist? Heb je er ook een opleiding voor gedaan of heb je eerst nog iets anders gedaan? Oké. Ik ben begonnen toen ik 15 was. Ik zat nog op de middelschool. In de tweede klas van de middelschool ben ik begonnen met nagels doen. En ik ben begonnen met nagels doen, heel grappig. Ik hou van tekenen. Ik zat toen op Nola Hatterman, Institute for Art in Suriname. Yes, ken ik ja. Ik hou verschrikkelijk veel van tekenen, dus ik tekende heel vaak op school. Ik moest dan op school tekenopdrachten voor andere kinderen maken. Op een gegeven moment was er een soort van. Er was toen in om met strijpers op nagels te tekenen. Dus wat ik toen deed, ik kocht alle kleuren strijpers die er waren. En ik bracht ze naar school en ik tekende voor de kinderen van mijn klas op hun nagels. Omdat ik het sowieso een uitdaging vond om hele kleine canvasjes die art te maken. Dus op een gegeven moment zag mijn leerkracht het. En toen zei ze, maar ik moet mijn nagels doen. Dus ik zit in de pauze mijn leerkracht de nagels. En zo ze dus gaan rollen op school, toen de andere leerkrachten ook. En op den duur, wat gebeurde? Vroeger kon je alleen nail art doen als je van nature lange nagels had. Op een gegeven moment kwamen ook gewoon mensen met hele korte nagels die ook art wilden. En toen moest ik dus, ik dacht oké, hoe kan ik dit fixen? Dan moet ik gaan leren om lange nagels van mensen te zetten natuurlijk. En zo ben ik toen gaan leren om acryl te doen. Heb ik alleen basiscursus acryl gedaan. Ik heb nooit in mijn leven voor een nail art class betaald, omdat ik gewoon van nature van tekenen hou. En I just love art. En ik heb kleurenkennis, ik kan zelf mijn kleuren mixen. I know what color becomes what color. Ja. So, wat dat betreft was het gewoon een sense of leren hoe ik acryl moet zetten om mensen hun nagels te verlengen. Ja. Om daar nog wat te doen. Yes. En toen ben ik dat gaan doen. En op een gegeven moment, het begon eerst bij kinderen van de klas die kwamen om hun nagels te doen. En toen gingen naar mensen van de buurt, mijn moeder. Die zei bijvoorbeeld aan de vriendinnen van de training van mijn dochter doet nagels en zo. Ja, ze tekenen. En als die mensen kwamen, nee, god, je bent zelf gekeken. Zo mooi. En toen het van het een kwam het andere op den duur. Ik ben begonnen met een klaptafel en 2 tassen hier buiten op de balkon bij mijn moeder. Ik heb dat zoveel jaren zo gedaan, totdat ik verhuisde. Toen ik 19 was, verhuisde ik van mijn moeder. En toen ik alleen woonde, dat ik in mijn eigen voorzaal van mijn appartement, had ik dus een stukje waar ik dus nagels liep. Ik heb altijd tussen school door nagels gedaan. Dus na school, voor school, als het kon, in de middag, tot laat in de avond. Vooral als het wandelmars was in Suriname, dan had ik soms hele wandelmarsgroepen voor wie ik nagels moest doen. En zo verdiende ik dus mijn zakcentjes. Want ik kwam ook uit een huis waar mijn moeder iemand had geleerd, werk niet voor een werkgever als het niet hoeft. Zo, ik heb in mijn leven maar voor 2 werkgevers gewerkt. En ik kan niet. I just can't. The one heeft me filter. Ik verdraag die onrechtvaardigheid. En ik stik vooral geen bullshit. Dus het is sowieso moeilijk om voor een werkgever te werken. Met these qualities of mine. En dan heb ik ook gewoon iets. Ik ben een 1000 volt. Ik kan heel veel, maar maak geen misbruik van me. Ja, toen ben ik gewoon begonnen. Op den duur, toen voordat mijn vader overleed. Mijn vader is 2 jaar terug overleden. En mijn oma is het jaar daarop overleden. En het werd toen zwaar voor mijn moeder. Mijn moeder zorgde voor mijn oma. En het ging niet uit tussen mij en mijn vriendin in 2018. En toen ben ik dus naar mijn moeder verhuisd. Weer naar mijn moeder verhuisd. Na zo lang weer naar mijn moeder verhuisd. En ja. Toen heeft mijn moeder gezegd, weet je wat we gaan doen? Ik ga stoppen met de crash. Want mijn moeder had een oppashuis. Ze zegt, ik ben toch al oud. Ik kan niet meer voor mensen en hun kinderen zorgen. Ik ga stoppen met de crash. En dan mag je kijken wat je met de crash, of je dan je studiootje wil maken om te wonen. Of als je ook een stukje. Dus nu heb ik hier in de crash met mijn moeder. Ik heb letterlijk even mijn voortaal opgegeven en een studiootje gemaakt voor de salon. En daarin doe ik nu gewoon wat ik doe. Nagels zijn mijn ontspanning. Als ik moe ben, zelfs als ik moe ben, ga ik nagels doen. Als ik boos ben, als ik verdrietig ben,
it helps me to calm down. Omdat ik kan tekenen en ik kan dribbelen en ik kan doodelen en ik kan doen wat ik wil. En glitters, vooral glitters, vind ik niet zo hard. Echt waar? Glitters make me so happy. Like so much glitter, so much shine. I'm here for the life. Ja. Zo is het begonnen en ja, ik heb het blijven doen. Ik doe nu al, wauw, ik doe nu al 13 jaar nagels. Ja, ik doe nu al 13 jaar nagels en mijn craft is sowieso verbeterd van toen naar nu. Oké. Ik doe vooral nu thema-nagels. Klanten weten dat ze voor thema-nagels kunnen komen. Als je me alleen zegt welke kleur het moet zijn, I just do something and it's amazing. Al moet ik het zelf zeggen. Ik ben heel veel gevorderd. En ik denk dat ja, in een sens, als je talent hebt en je kan van je hobby je werk maken, doe vooral dat, want dan ben je altijd happy. Ja, toch? Zo simpel is Dat is het. het. Yeah, that's the only tip I can give omtrent werk. Zorg ervoor dat je elke dag blij maakt. The moment you're not happy anymore en je staat met focus en om aan het werk te gaan, ze quit. Yes. Maar heel veel mensen willen liever vasthouden aan anything that gives them security, even if it makes them unhappy. Maar ik bemoedig iedereen, don't do that because your happiness cannot be replaced in value or in time. So if you choose you all the time. Ja. That's it. Het is wel mooi hoor, want je hebt eigenlijk nu al een paar vragen extra beantwoord. Helemaal in het begin heb je al beantwoord van vinden je klanten jou of ga je naar hen op zoek? En is het mogelijk om ervan te bestaan? Eigenlijk heb je al gezegd dat is bijna niet mogelijk, toch? Ja. Wat zijn je grootste pluspunten en uitdagingen? Maar ja, die heb je ook al beantwoord. Want, Oké, nou ja. ja toch? En daarom neem ik dit ook op, want dit is gewoon veel fijner om een mooi verhaal ervan te krijgen zometeen, weet je wel? Oké. Dan krijgen we nog één klein hoofdstukje, want toen ontdekten we voor de verkiezingen vorig jaar dat je ook politieke ambities had. Ja. Waar, wanneer en hoe is dat ontstaan? Oké. Zoals ik zei, ik ben een mensenmens, ik wil van mensen helpen en ik geloof echt dat als mensen gewoon de tijd nemen to do research, to really care about each other, komt het wel goed met het land. Maar dat mis ik nog in Suriname, ik mis het heel erg, omdat de beleidsmakers ook gewoon, hun benadering is heel erg zelfzuchtig. Ze zijn niet sociaal. Ze zijn niet sociaal bewogen niet eens. En je kan geen land leiden, dan moet je gewoon een dictator zijn. Just be a dictator, then we know what we're getting. But don't claim to be better, to want better for me, and then what you're there doing what you will. No? Ja. Ik hou niet van om belazerd te worden, ik hou niet van bullshit. Daarom werk ik ook niet voor werkgevers, because als je me gaat komen zeggen that you're gonna underpay me while I know that for the work I'm doing here needs to be paid more, ga ik boos op je worden, ga ik uitschelden, gaan we ruzie krijgen. Die beste huis kan gaan uitschelden en ruzie met ze gaan maken. Sometimes, maar ik zeg ook heel bewust, aan mijn leven wil ik liever op de achtergrond met de politiek bezig zijn dan op de voorgrond. Weet je, ik kan, maar ik weet niet, laat me helpen bij MINOG, laat me helpen bij het ministerie van Onderwijs en Cultuur. Laat me helpen waar ik structureel een verandering kan brengen. Laat me helpen in sociale zaken, laat me helpen waar ik in contact kom met de mensen met de problemen, waar ik iedereen op een faire manier kan behandelen en kan helpen. Kijk, tijdens de verkiezingen van het vorig jaar had ik 3 main topics als te zijn waarvoor ik sta. Jongerenemancipatie, omdat ik nog steeds geloof dat de Surinaamse wetgeving geen goede bodem is voor jongeren om uit te groeien. De Surinaamse wetgeving is heel erg beperkt op jongeren en hun ontwikkeling. Omdat als je in Suriname woont en je bent nog geen 20 en je eigen girorekening openen, alhoewel je zou weer werken bij een bedrijf of werken voor jezelf, kan je geen girorekening openen, want je wordt niet gerekend als ze zijn volwassen. 22? Welke leeftijd is dat? 22? 21. Oké. Terwijl overal om ons heen in de regio in de wereld mag je bij 18
jaar al je legale stukken voor jezelf in orde maken. Ja. Maar in Suriname moet dat niet. Als ik bijvoorbeeld kijk naar de wetgeving als het gaat om kinderbescherming. Het UNICEF-verdrag voor kinderrechten is tot en met 16 jaar. Tot en met 16 jaar. Ben je een kind en ben je beschermd door de UNICEF kinderrechten. Yes. Nou, na 21 val je gewoon onder de normale mensenrechten. Maar wat gebeurt in die gap van 16 naar 21? Is er geen specifieke wetgeving die je beschermt if anything happens to you? Als je mishandeld wordt, als je betrapt wordt, als je ontvoerd wordt, als je ontslagen wordt van je werk. Is er geen specifieke wetgeving die je ondersteunt? En dat kan niet. Er mag niet zo'n groot gat zijn. Voor mij, als je het aan mij vraagt, is het bij 16 en 21 in de meest cruciale tijd van je leven. Zeker. De meest bepalende tijd van je leven. Wat daar met je gebeurt gaat bepalen welke richting je opgaat. En dan kan het niet zijn dat die overheid niet iets ervoor zorgt of reassured dat ik in die periode het meest beschermd ben. Of dat ik in die periode wel me ergens op kan beroepen. En grappig is, Johan, is grappig, maar het irriteert me ook. Ja. Omdat vorig jaar toen ik dit voorlegde aan parlementariërs, ze stonden er gewoon niet bij stil. Dus ze hebben er nooit aan gedacht, ze hebben nooit zitten denken aan hoe lief iemand die 18 is en 19 is en niet meer bij ouders woont en wel in een huurhuis woont, hoe moet de persoon zijn bankzaken regelen? Ja. Hoe moet de persoon een perceel aanvragen? Hoe moet de persoon dit doen? En als ik bijvoorbeeld, een grappig voorbeeld, je mag een perceel aanvragen vanaf je 18 bent. Maar je mag pas een hypotheek bij de bank vanaf je een girorekening hebt. Je kan pas een girorekening hebben bij de bank als je 21 bent. Dus wie hou je de fuck voor de gek? Ja. There is no logic in that. There is no logic in that. En ik wil niet vervelend zijn, maar onze wetgeving is van sinds voor de tijd dat we gekolonialiseerd waren. Is vanaf voor de onafhankelijkheid. Het is nooit aangepast, nooit verbeterd, nooit niets. Omdat die wetgeving is niet gemaakt voor ons. Het is gemaakt voor de mensen die toen Suriname in beslag hadden genomen. Ja. Het is voor Bezet. Ja. Het is niet gemaakt voor die mensen die overbleven in het land. Dus natuurlijk, wanneer je met diezelfde wetgeving van toen hebt, ga je dezelfde onderdrukking en resultaten blijven krijgen. Omdat je het niet hebt aangepast. You did not make it your own. En als die oude plooiers zijn die bals daar het niet begrijpen, dan denk ik, oké, dan moet er wel iemand komen die wel een beetje meer begrijpt waar we naartoe gaan. En die ook gewoon kan kijken van, hé, wat kan ik er nog een bijdrage te leveren? Want geloof me, Johan, zoals bij Women's Way zit, en die organisatie waar ik heb gezeten en waar ik werk heb gedaan, ik doe niets voor geld. Geld is niet mijn motivatie. Nee. Iedereen weet hoeveel geld je kan krijgen als je voor een NGO werkt, dat je naar het buitenland gaat en whatnot. Ik doe het niet voor geld. Ik heb vrijwillig gewerkt voor Women's Week vanaf ik 17 ben en ik heb er nooit een cent voor gevraagd. Als ik van het bestuur honorarium krijg, dan zo keer. Maar ik doe wat ik moet doen omdat ik weet dat ik hier op aarde ben om een verandering te brengen. Want als iedereen zo denkt, komt er werkelijk een verandering. Maar als geld motivatie, als geld empower je motivatie blijft om de politiek in te gaan, ga je gewoon wat als al die andere mensen die daar zitten die al zo zijn. Je gaat niets beter doen, because your only goal was to get in there for benefits and money. En ik ben de persoon die echt zegt, als ik ooit eens minister word, mag je mijn salaris verdelen onder de huizen. Doe het. Ik hoef het niet te hebben. Ik hoef het niet te hebben omdat ik heb harde dingen in mijn leven meegemaakt en I survived that. Dus geloof me, ik kan nog steeds op een salaris van 2000 per maand leven. Ik hoef geen 15.020 te hebben om te leven. Ik kan nog steeds met het minimale overweg. So, want het is niet alsof ik niet dikker ben geworden en meer moet eten of whatever. Dat is het niet. Dus waarom is geld de motivatie voor alles? En ik ben toen echt gaan kijken naar partijen in Suriname en waarvoor ze staan. En de PALU was de enige partij die gewoon in fundament, in structuur, in doelen overeenkwam met wat ik wil voor het land. En daarom ben ik dus bij de PALU gegaan. Want de NDP had gevraagd op hun lijst te
like I told you, ik ben niet van de commercialiteit en politieke. Ik kan niet commerciële shit. Dus, en de NDP is dan wel een hele commerciële partij. Because everything that they do needs to sell. Right? Ze houden van grote theatricals en drukte en whatever. Because it needs to sell. De VHP, idem dito. De NPS ook. Het zijn die partijen die out here met USB-kabels, paraplu's, truien, bidons en anything out here lopen to buy people over. Dat is niet, ik vind, al het geld wat je gebruikt voor propagandamateriaal voor de verkiezingen, stop het echt in. Zoek een project en stop het erin. Noem het je verkiezingsproject en dan doe je dat het jaar voor de verkiezingen. En stop je daar geld in. Maar kom niet gooien met geld en truitjes, dingen die versletten en verbruiksgoederen zijn. Iets fundamenteel voor die bevolking. So I get so mad. Ik word zo boos soms. En ik krijg mijn bloeddruk spontaan omdat ik me zo druk maak. Gewoon spontane hypertensie alleen omdat dit land gewoon de klote gaat. Dus dat is voor mij de reden waarom ik toen zei van, weet je wat, sometimes if you want change, you need to make it yourself. Maar dan heb je ook weer, onze bevolking is nog niet ready for all this truth that needs to be served. Want ze zijn nog, ik weet niet, ze zijn nog super onder druk en lopen nog maar aan achter bereidsmakers aan. Maar ik zeg echt, het komt door het structureel systeem dat niet gemaakt is voor ons. Het is gemaakt voor de tijd van de koloniale tijd. Het is gemaakt voor toen de mensen die daar aan de macht waren te bevoordelen. Niet voor de mensen die nu in dit land wonen. Want besef, als je hetzelfde structuur gebruikt wat je oppressie heeft gebruikt, ga je dezelfde resultaten blijven krijgen. En dan ben je uiteindelijk technisch gezien, ben je nu in dezelfde positie als de gouverneur van toen. Je bent in dezelfde situatie als een Basha van toen die een plantage had die in DNA was. Wat niet. Maar kijk, wij ervaren die houding, nog steeds heel erg, zeker in de Surinaamse gemeenschap hier in Nederland. Ik ben het gezicht van de stichting, dus als iemand van de stichting ergens komt, dan ben ik het. En heel veel mensen uit de Surinaamse gemeenschap hier kijken niet voorbij mijn huidskleur, hoor. Ze zien mij en ze zien in mij gewoon de overheerser en daar houdt het op. Dus ze zeggen ja, ze zeggen overal ja op en ze draaien zich om en het is nee, weet je wel. Zo lange weg nog te gaan. Echt. We hebben een hele lange weg. Ja. En sowieso gewoon als land. Ik denk dat we zijn nog steeds niet onafhankelijk. Nee. We zijn nog steeds onafhankelijk en dat doet mij wel wat. Want geloof me, ik heb heel veel familie in Nederland. Ik ken heel veel mensen in Nederland. Ik heb hele goede vrienden in Nederland. Ik vind Nederland een mooi land. Maar ik sta wel erbij stil wat de impact is geweest van Nederland in mijn systeem, in mijn land waar ik nu in woon. En als we dat niet van ons afschuiven als we zijn Suriname, als we niet onze eigen ik vinden, dan gaan we zo blijven. Terwijl er zoveel potentie zit in Suriname, weet je wel. Het is een heel groot land, jullie hebben best heel veel rijkdommen. Als daar gewoon normaal mee om wordt gegaan, normaal, weet je wel. Als dat gewoon voor iedereen zou worden ingezet, dan konden jullie een heel, heel rijk land zijn. Toch? Ja, eigenlijk. Ja. Nee, maar goed. I know. Ja, dus dat is het gewoon. Ik denk dat er wel verandering moet komen in ons regeersysteem, in onze ministeries, de verdeling daarvan, in de benadering naar jongeren toe. Want hoe je het draait of keert, het zijn deze jongeren die nu entrepreneurs zijn en hun eigen bedrijven starten en gewoon die economie omhoog gaan krijgen. Niet die oude mensen die al thuis zitten en hun dienstjaar al hebben opgemaakt. Dus het gaat waarin we dus de financieel-economische in Suriname, die crisis, wordt verholpen door jongeren. So accommodate them. Help ze ook gewoon zelfstandig zijn. Want als het beter gaat met je jongeren in je land, gaat het beter met het heel land. Dat vind ik wel een mooie, want kijk, je hebt nu eigenlijk alweer een paar vragen extra beantwoord. Heel mooi. De keuze Palu, nou, dat is heel duidelijk, heb je al heel goed aangegeven. Grootste uitdaging voor jezelf of Suriname, nou, dat heb je ook aangegeven, dat het nog steeds niet voor zichzelf is, weet je wel, bezig is. Maar ook die boodschap voor ieder, dat was de afsluitende vraag, heb je nog een boodschap voor iedereen die dit leest? En dat is dat stukje over die jongeren, toch? Be aware that gewoon wat je nu stopt, de input die je nu geeft in jongeren, de output voor over 10 jaar bepaalt.
So if Yes. you don't feed them the right stuff, you will not get the right stuff. Je moet investeren in jongeren van nu om voor later op jouw oude dag, zodat jouw AOV gedekt is, jouw pensioen gedekt is, jouw leefomgeving, jouw accessibility als iemand, als een persoon met een disability bepaald is en netjes is en whatnot. Voor iemand die anders seksueel georiënteerd is, dat die persoon gewoon zijn gezicht kan zetten. Je moet investeren in de jeugd van nu, omdat hun wel gewoon deficient zijn voor tomorrow. En ik sta daarbij stil. Ik ben niet meer zo jong, maar ik ben ook nog niet zo oud om te zeggen van hey, I can't make a change and I'll just sit back and relax and let it happen. So laten we stoppen in de jeugd wat we willen zien over 20 jaar. Ik denk dat dat een goede boodschap is. Oké. Ik ga hiermee aan het werk. Kijk, het boekje is ook voor jongeren en jongvolwassenen. Hè? Dus ik zal heel veel moeten samenvatten. Maar dat geeft niet. Ik denk dat dat wel lukt. Je hebt me heel veel mooi basismateriaal geleverd. Echt toppie. Ik ga dit proberen in een week klaar te krijgen. Dan stuur ik het je per e-mail toe. En dan kun je even kijken of het allemaal inhoudelijk klopt en zo. Dus ik ga proberen het een beetje in simpele bewoordingen te doen allemaal, weet je wel. En mensen lezen niet heel veel boeken meer, dus het moet, die plaatjes en die video's en die tekst samen moet gewoon het een interessant boekje maken. Toch? Ja. En zelfs op mijn leeftijd kun je nog impact maken hoor, want ik denk dat juist door deze dingen doen wij andere dingen dan andere mensen, weet je wel? Wij benaderen onze manier van werken is echt anders. We laten jullie zelf aan het woord. Uiteindelijk, wij maken alleen maar het mogelijk. Wij scheppen het kader en daarna mogen jullie het zelf inrichten, weet je? Ja. Wij denken dat het zo hoort. Tenminste, ik zou het niet anders willen. Ik kan jullie ook niet vertellen wat je moet doen. Want ja, wie ben ik toch? Ik kan alleen maar nou ja, dit soort dingetjes mogelijk maken. Thanks for calling, Susan. Ik ga hard aan het werk. Het wordt een leuke puzzel. En ik stuur het je zo snel mogelijk toe. Yes? Oké. Oké. Yes, yes. Thank you. Fijne dag. Jij ook. Doei doei.